Ik ben op een gegeven moment overgestapt naar YouTube en sinds jaren eigenlijk ben ik al aan het streamen via YouTube. Lang leven het internet. Welkom bij deze nieuwe kletsvideo op de maandagavond. Ik wil toch even met jullie gaan babbelen over bepaalde dingen, over updates van mijn YouTube kanaal. En eigenlijk komt er nu iets nieuws bij. 4 jaar geleden heb ik Twitch aangemaakt. Ik doe nooit wat met Twitch. Ik doe amper streams. Af en toe een keertje tussendoor. Maar ook dat eigenlijk niet. Ik ben op een gegeven moment overgestapt naar YouTube. En sinds jaren eigenlijk ben ik al aan het streamen via YouTube. Om toch een klein beetje verandering in... ja, mijn streamcarrière te geven. Nou ja, carrière, ik wil niet carrière noemen. Ik wil het meer mijn vaste stream, zeg maar. Wil ik de vrijdagavond vast gaan zetten? Voor misschien een maand of zo. Elke vrijdag om 6:30 in de avond een muzikale livestream. Wat eigenlijk niet echt mogelijk is op YouTube. Want er komt YouTube aan de deur. En ja, Bon Jovi, copyright! Hè, Beatles, Metallica, copyright. Je mag het niet gebruiken, YouTube. Hoppakee. En als Twitch... Even vergelijken met Twitch. Oké, Twitch. Klop. Oeh, dat liedje is lekker. Ja, is lekker de Beatles. Twitch doet niet moeilijk over muziek die je afspeelt. Het is gewoon van, je speelt lekker een liedje af en klaar, doe het gewoon. En daarom ook de muzikale livestreams. Ik wil wat verder gaan in de muzikale streams. Ik wil wat verder dingen gaan uitbreiden met de mogelijkheden om het zo leuk mogelijk voor jullie te maken. Ik heb dus een programma gevonden. Ik wist dat het bestond, maar sinds kort heb ik het helemaal verder ontdekt. Het heet Clone Hero. Clone Hero is super cool, want het is gewoon cool en daarom. Het is een game gemaakt voor de PC. Je kan het gratis downloaden en in principe kan je daar alle liedjes op spelen die je maar wilt. Bijna alle liedjes zijn beschikbaar. Dat betekent dus dat ik mijn Xbox niet meer hoef te gebruiken om liedjes te spelen voor jullie. Het gaat gewoon via een ander programma op de PC. Maar om op de PC te kunnen spelen heb je deze gitaar niet nodig. Want dat kan niet, want je kan hem niet verbinden. Ik heb al gezocht naar een connector, want ja, dit is een connector hier zo. Ja, dat was er alleen voor de Xbox 360 controller en niet voor de gitaar. Dus het zou niet werken. Al zou ik het kopen voor 30, 40 euro, het zou niet werken. Toen heb ik even rondgevraagd. Rolf, shout-out naar jou. Hij zei, je moet een Explorer gitaar hebben. Een Guitar Hero Explorer gitaar met een USB kopje. Aan het uiteinde moet je zo'n kopje, die moet je dan in je computer steken. Dan ben je klaar. Ik ging zoeken op het internet. En serieus, mensen verkopen het voor 60 à 80 euro. Maar er zijn ook heel veel lieve mensen die het ook verkopen voor 15 euro als je geluk hebt. Voor 25, voor 40 euro. Nou ja, goed. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb veel gereageerd op Marktplaats, echt heel veel. Want ik wilde gewoon die gitaar om voor jullie ook te streamen. Maar zelf vind ik het ook heel leuk om weer hele oldschool nummers te spelen. Nummers die ik eigenlijk normaal niet via de console kan spelen. Zoals Rammstein. Andere bands die normaal niet in het spel zitten. Nou, die kan ik dus nu gaan spelen. Dus ik heb nu 2 gitaren op de kop getikt. Normaal vind ik ze heel moeilijk. Maar nu heb ik dus 2 gitaren gekocht. En ja, nu ga ik kijken wanneer het binnenkomt. En dan gaan we dus lekker streamen. Muzikaal. Op de vrijdag. Op twitch.tv/DavinStyleGames. Kom gewoon kijken naar die sappige stream. Momenteel heb ik 500 liedjes. Maar als het allemaal goed gaat en jullie vragen ook liedjes aan, dan kan dat uitbreiden naar misschien 1000, 2000 liedjes. Dus het komt allemaal goed en het wordt vast en zeker gezellig. Want die stream kan je bekijken, maar je kan hem ook luisteren. Dus je kan hem op de achtergrond aanzetten en heb je toch nog lekkere muziek. Dus kom gewoon gezellig langs vrijdag op twitch.tv/DavinStyleGames. En ik hoop dat ik mijn gitaar binnen nu en een paar dagen binnenkrijg. En als dat niet het geval is, gaan we gewoon op de console weer een aantal liedjes spelen. Want daarvoor heb ik natuurlijk deze gitaar. Ik heb inmiddels 4 gitaren. Echt bizar veel. Maar nog geen Guitar Hero 2 gitaar. Dus het wordt fantastisch als ik het dadelijk op de PC kan spelen met nieuwe liedjes. Niet iedereen houdt natuurlijk van ruige bands. We gaan ook proberen om wat leuke popmuziek te draaien.
Hallamanananabamba. Dat nummer ken je wel. Ja, je zal het wel voorbij zien komen. Kom gewoon langs en ik zie je dan vrijdagavond. Wordt gezellig. Tot dan, hè. Doeg!